ik nou Samson ligt te dromen, want dat doet hij nu en dan. Ach, het zal er nooit van komen, maar ik heb een prachtig plan. Ik zou koning willen worden van een middeleeuws kasteel. Een kasteel met gouden borden en met kussens van fluweel. Voor de poort staan twee soldaten met een trom. Krijgen die jou in de gaten, doen ze rom bom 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 bom. Dus dan zeg je mannen stoppen, en dan stoppen ze u niet. En dan moet je heel hard kloppen, want de bel die doet het niet. In het kasteel van koning Samson staat een mandje op de troon. In het kasteel van koning Samson is dat doodgewoon. Het is het vaderlijkste plekje waar jij ooit bent geweest. In het kasteel van koning Samson is het feest. In de keuken wordt gebraden, de spaghetti is al gaar. En de glazen limonade staan voor alle gasten klaar. Er zijn graven en gravinnen en een hofnar en een fee. Maar je stapt gewoon naar binnen.